Geweldig dit daar, geweldig. Ongelooflijk, dat is ongelooflijk. Geweldig, prachtig. Zo zus wat helemaal goed is. Al die collega-verenigingen, het dorp, prachtig, prachtig, prachtig. Echt. En dat hoort ze vaker, maar ik kan ze niet voorstellen. Daar geniet er zo van. Prachtig, echt. Geweldig, hè? En al bekenden gezien natuurlijk. Ja, zat bekenden. Mam zong net langs de kant. Heel veel bekenden. Prachtig, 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 prachtig. Dat is onbeschrijfelijk, onbeschrijfelijk. Ja, dit is ongelooflijk. Dit is toch, ja, dit is abnormaal. Dit is zo mooi. Ja, dit is gewoon, als je ziet hoeveel honderden mensen hier nu in één keer op de been zijn. Terwijl het eigenlijk nog maar een paar uur geleden is dat ze ja, het OLS wonnen. Ja, dat is gewoon ongekend. Dan zie je gewoon hoe de saamhorigheid in zo'n samenleving is, in zo'n dorp. Ik denk dat het gewoon Roerdalen op zijn best is.